Leerling van de basiskwallen van Stichting Oorsprong in die Tjerkstradio krijgen het komende jaar les in theater, beeldende kunst, dans en muziek. Van groep 6 zoon van de Grijde in Jistrum stiet de waas keyboardles op het rooster. De lessen krijgen ze van vakdocenten van Cultuurlab het Achterland en Cultuurcentrum De Waadzang. Muziek gaat bij de algemene ontwikkeling van een band, eigenlijk bij de algemene ontwikkeling van iedereen. Iedereen luistert muziek, dagelijks muziek, of op de radio, of op YouTube, of mensen hebben een Spotify-account. Dus het zit in uw systeem. Wie vindt muziek heel belangrijk? En in onderwijs kunnen we ze bijbrengen hoe werkt het muziek. Wat is heeg, wat is leeg, wat is snel, wat is langzaam. Op de talweskwallen van Stichting Oorsprong wordt te werken met verschillende onderwijsconcepten. De creatieve lessen sluiten daar specifiek op aan. Hier werken wij thematisch, dus vakdocenten die geven nu les in het thema waar we mee aan de slag zijn op dat moment. Hierdoor krijg je een verdieping in de lessen en kunnen kinderen op andere manieren hun talenten ontdekken en ook leren inzetten. En dat is gewoon heel erg leuk. Je ziet dat kinderen enorm betrokken zijn en ook hun vaardigheden die ze bij de kunstvakdocenten leren ook kunnen inzetten bij andere vakken. Hast het al wat in de vingers? Ja. En wat vind je zo leuk aan het piano spelen? Of misschien vind je het wel net leuk? Nou, ik vind het leuk omdat ze verschillende noten kist jaren. En is het een moeilijk vestje of komt het er wat doorheen? Nou, het is wel best makkelijk. Ik vind het wel leuk om per toetsen te indrukken en al je muziek te jaren. Ben je wat een muziekfan? Ja, van Elvis Presley en zo. En hast je al wat Jailhouse Rock op die keyboard speel je kind? Nee. En hadden bij je wat talent en oorlis voor? Nou, ik denk meer dat talent is dat het bij een intrinsieke motivatie had voor iets. Waar hebben we blied van en hoe is dat het uiting brengen? Dus best in die terugzetten kind, best in die oefeningen heel goed kind. En sommige mensen vinden oefeningen niks, die moeten hun lichaam bewegen. Dus je merkt snel van die moeten iets dwan, bijvoorbeeld drummen. Dan is vol meer met je lichaam van. Dus ik zorg op die manier het talent. En dan zorg ik in alle band een stukje waarvan ik denk, je bent toe goed in en dat probeer ik ze te stimuleren.